Hallo en baie welkom hier bij de eerste aflevering van Smakelijk Zuid-Afrika. En vandaag gaan wij voor u Zuid-Afrikaans koken. Maar let op, de bedoeling wel is dat jij misschien 2 vliegtuigkaartjes te winnen naar Zuid-Afrika. Hoe doe je dat? Recept nakijken, foto maken, opsturen, uploaden en voordat je het weet zit jij misschien in Zuid-Afrika. Vandaag heb ik Klaartje bij mij. Hallo. Hoi. Hoi, alles goed? Ja, ik ben dus Klaartje. Ik ben foodblogger van foodless.nl. Dus mijn leven draait om eten. Jij bent naar Zuid-Afrika geweest. Ik ben naar Zuid-Afrika geweest. Een paar keer zelfs. Ja. Wat ik daar dus heel vaak deed is barbecuen, braaien, toch? Ja, klopt. Braaien. Fantastisch. Het is een heel typisch Zuid-Afrikaans gebeuren, zeg maar. Ja. Het is koken over kolen. Dus het is een soort barbecue, maar dan op zijn Zuid-Afrikaans. Op zijn Zuid-Afrikaans. Dus nog beter. Nog beter, ja. Ik heb vandaag gekozen voor groentebraai, omdat jij de groente ook zo lekker vindt. Ja. En je hebt verschillende soorten groenten. Hier heb je een paar neergezet. Ja. Aubergine, courgette, mais. Oké. Vind je bij alle gerechten. Gaan we gewoon rijgen hoe je het lekker vindt. Maakt het uit of ik ze zo doe en maakt het Nee, niet echt. Maar je moet wel denken de manier van hoe je het snelste gaat koken. Wat vind je zo bijzonder van Zuid-Afrika dan? Nou, wat ik daar vooral gedaan heb, was surfen. Dus dan kwam ik met mijn surfplank onder mijn arm en dan was er een braai en dan gingen we savanna's drinken en het was mooi weer. En ik wil eigenlijk gewoon terug. Weer terug. Nu. Ik weet het. Doe ik het een beetje goed zo? Perfect. Nou, zoals je ziet is het nu klaar, maar daar moet nog specerijen bij komen. Ja, wat gaan we doen? Ik heb vandaag een beetje sesamolie meegenomen, maar je kan alle soorten olies gebruiken wat je lekker vindt. Olie, kruiden, zout, peper. Ik doe liefst zeezout, omdat het lekker groot is. Die ga je gewoon daarop doen. Ik heb ook meegenomen chiazaadjes en sesaamzaadjes. Superfood. Ja, superfood. Ja. En we brengen de braai in een nieuwe tijdstip ook met die vegetarisch eten. En dan heb ik hier ook een beetje braai specerijen. En dan zijn ze klaar voor op de barbecue. Heel goed. En we zijn wel de vis nog vergeten. Doen we die gewoon op één stokje erbij? Ja, die kan je gewoon op één stokje doen. Dat deed ik dus altijd. Ik kom natuurlijk uit de zee met je surfplank, dan moet er wel vis op de braai. Klopt. Alles Ja. braaien. Alles braai. Alles braaien. Doe me echt denken aan hoe het was in Zuid-Afrika ook. Dat je gewoon een barbecue buiten hebt en er ligt gewoon kolen in en iedereen begint gewoon met eten. Maar omdat wij hier in de studio staan vandaag, kunnen we dat barbecue met de kolen niet doen. Nee, we zijn niet buiten. De barbecue. Op de barbecue, maar dat is net zo goed, want het is net zo lekker, want we hebben de braaikruiden. Dus het is een soort van hetzelfde. Wat moet ik doen? We gaan hem gewoon daarop zetten. Ja? Oké. Oh, ik wil hem al sissen. En de visjes ook nog En erbij? de visjes zeker. We hebben hier botervis, maar je kan alle soorten vis gebruiken daarvoor. Hè? Oh, weet je wat we nodig hebben? Savannah. Ik heb een verrassing voor je. Oh, ja, dit zijn ze. Oh, nu ben ik echt bijna gewoon weer terug op het Op strand. strand? Ja. Proost, hè? Proost! Ik heb zo een zin in. Het lijkt mij dus nu klaar. Gaan Ja? we zo eten. Lekker. Zo. Ziet er goed uit zo? Prachtig. Top. Nou, dit is precies hoe ik hem dus ook altijd had. De echte Zuid-Afrikaanse braai. Als jij hem ook maakt, laat dan eventjes weten hoe het lukte. Upload een foto, dan kun jij 2 vliegtickets winnen naar Zuid-Afrika. Is het lekker? Proost. Lekker. Ja, hè? Ja. Munch, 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 munch.